Hallo beste vrienden, een hele goede dag. Dat God jullie allen zegene, dat er licht zij, het licht van de Heilige Geest, het licht des levens, ja, het licht van vrede, dat onze Heer Jezus Christus na heeft gelaten als een erfenis voor degenen die in hem geloven. En van daaruit kunt u zichzelf evalueren, omdat u kunt inzien dat wie in de Heer Jezus gelooft, werkelijk in hem gelooft, zijn vrede heeft, zijn geest heeft, leven heeft. Wanneer iemand zichzelf evalueert, wanneer de persoon een introspectief onderzoek doet en bevestigt en inziet dat er geen vrede in die persoon is, ook al is die persoon religieus, ook al is die persoon heel erg religieus, maar in zijn binnenste is er geen vrede, dan heeft die persoon de Heer Jezus niet. Dan heeft die persoon het leven niet. Die persoon heeft niet de Heilige Geest. Dus de vrede van de Heer Jezus Christus is wat aantoont, wat openbaart, wat identificeert, wat karakteriseert de aanwezigheid van de Heilige Geest. Wie gedoopt is met de Heilige Geest tijdens deze vaste van Daniel, begrijpt waar ik het over heb. Die persoon kan het bevestigen. Precies, toen ik de Heilige Geest ontving, heb ik nog steeds problemen aan de buitenkant. Ik heb zelfs oorlogen aan de buitenkant, maar in mijn binnenste is er vrede. Er is vrede waar de Heer Jezus over spreekt. De Heer Jezus zei, mijn vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Niet gelijk zoals die wereld die geeft. De wereld geeft een vrede die van buiten te zien is, maar van binnen, in de persoon, in het innerlijk, is er nog steeds strijd. Het is precies het tegenovergestelde van wat de Heer Jezus doet. Wanneer de Heer Jezus ons vrede geeft, dan geeft hij ons innerlijke vrede in ons binnenste. Aan de buitenkant zijn er strijden, die gaan door. Maar binnen in ons is er vrede. Ik zou zo graag woorden willen hebben om dit te kunnen uitleggen aan jullie. Om dit te kunnen uitdrukken. Ik zou de Heilige Geest willen vragen om mij te helpen, me te oriënteren. Me de woorden te geven die uw behoefte kunnen bereiken. Uw begrip kunnen bereiken. Want het is iets subliems. Het is iets oneindigs. Ik herinner me dat toen ik gevangen werd genomen. De politieagenten die mij binnen het politiebureau had gezet, waren wanhopig. Ze waren nerveus. Zij waren echt hooggespannen. En ik was rustig. Ik had vrede. Natuurlijk. Van buiten was er strijd. Maar van binnen was er vrede. De vrede van mijn Heer Jezus Christus. Veel mensen die nu naar mij kijken zeggen, dat is waar. Van buiten heb ik vrede. Want ik heb geld, ik heb dit, ik heb dat, ik heb condities. Het ontbreekt mij aan niets. Maar in mijn binnenste is er een leed, is er een benauwdheid, is er angst. Ja, er is angst, twijfel. Ik weet niet wat er met me aan de hand is. Ik kan dit niet uitleggen. Precies. Precies zoals u, die misschien in deze situatie bent, niet kunt uitleggen wat er in uw binnenste gebeurt. Kan ik ook niet aan u uitleggen wat er in mijn binnenste is. Wanneer de geest van vrede in uw binnenste komt, kan ik alleen lachen.
kan alleen maar genieten van deze vrede. Van buiten hebben wij grote strijden, grote uitdagingen, oorlogen. Maar van binnen is er vrede. Terwijl mensen die niet de Heilige Geest hebben, zij kunnen zelfs vrede hebben. Vrede van buiten. De dingen gaan goed, lopen goed. Maar in hun binnenste is er leed. Is er angst, vrees, twijfel. Een leegte. Verdriet. Die persoon begrijpt het niet. En niemand begrijpt die persoon. En die persoon begrijpt zichzelf ook niet. Waarom? Omdat die persoon vrede van de wereld kan hebben. De vrede van de wereld is de wereldse vrede. Het is fysieke vrede. Kijk, het ontbreekt me niet aan geld. Het ontbreekt me niet aan voedsel. Het ontbreekt me niet aan kleren. Het ontbreekt me niet aan een woonplaats. Het ontbreekt me aan niets. Dus de wereld biedt dat aan de mensen. Biedt een winkelcentrum, als het ware. Maar binnen in hen, daar is waar het probleem is. En de Heer Jezus zegt, niet zoals de wereld die geeft, geef ik mijn vrede. Nee. Mijn vrede is voor altijd. Voor de eeuwigheid. Dat is heel glorieus. Mijn vrede geef ik u. De Heer Jezus zegt, ontvang mijn vrede. Hij leent het niet. Hij geeft het. Hij zegt, ik geef mijn vrede. Hij geeft zijn vrede aan ons. En dat, beste vriend en vriendin, is wat het inhoudt om de Heilige Geest te hebben. De zegel van God, de doop met de Heilige Geest. De persoon heeft een nieuw verstand, een nieuw hart. De persoon heeft een nieuwe visie. De persoon is rustig, passief. In tegenstelling tot de andere mensen die, ook al hebben ze de wereld aan hun voeten, snel geïrriteerd zijn. Mensen die bitter zijn. Mensen die snel boos worden. Mensen die driftig en woedend zijn. Dus u die zich in deze situatie bevindt, van innerlijke strijd. Aanstaande zondag zullen wij, de bisschoppen, de pastors, allen van de Universele Kerk van Gods Rijk, zullen in een ketting van geloof zijn om aan de mensen te geven die innerlijke problemen hebben. De vrede die God ons gegeven heeft, dat zullen wij doorgeven. Wij zullen aan hen geven wat God ons gegeven heeft. Op een dag kwam de discipel op de Heer Jezus en zei: Heer, stuur de mensen weg, want de avond nadert en in deze woestijn is er geen plaats om voedsel te kunnen kopen. Er is niets. En de Heer Jezus zei tegen hen: geeft gij hun te eten. En de discipelen bleven daar verward. Wacht even, hoe gaan wij brood hebben om aan zoveel mensen te geven? Goed, beste vriend en vriendin. Wat de Heer Jezus gegeven heeft aan de Universele Kerk van Gods Rijk, dat is wat ze zal geven aan de mensen die deze zondag zullen komen in een Universele Kerk. En ik wil dat u weet dat onze bedoeling is dat u de volheid van de Heilige Geest zult hebben, zodat u nog een persoon zult zijn die zal getuigen, die getuigenis zal geven van de wederopstanding van de Heer Jezus, zodat zijn naam geheiligd wordt in uw leven. Misschien begrijpt u dat niet. Maar ons doel is dat precies.
Wij willen aan jullie geven wat God ons gegeven heeft. Dat is het. Dat is het. Wilt u het? Aanstaande zondag. En ik geloof dat de mensen die geloven, de mensen die geloof hebben, zullen komen. En degenen die geen geloof hebben, zullen niet komen. En wie zullen komen, dan zullen wij weten dat zij geloven. Dus hebben zij het recht. En wij zullen van God eisen de vervulling van zijn belofte. O Heer Jezus, u heeft beloofd voor degenen die geloven. En zij zijn hier gekomen omdat zij geloven. Dus nu vraag ik u dat u vervult, dat u uw woord vervult, uw belofte vervult. Aanstaande zondag. Goed? God zegent u allen. En vergeet niet dat wij op 2 oktober in alle UKGR Evangelisch Centrum zullen wij die speciale dienst hebben voor allen die een leven hebben geleid dat bitter is, grijs is. Degenen die lijden aan depressie. Dus breng een depressieve persoon op zondag 2 oktober in een UKGR Evangelisch Centrum. Geef deze offerande voor de Heer Jezus. Offer, strijd. Zet u zich in om iemand te brengen die aan het lijden is vanwege depressie. Op zondag 2 oktober om in de middaguren. En de andere tijden zullen dienen om vrede te brengen voor mensen die in hun minst een innerlijke strijd hebben. Goed, God zegen jullie allen en tot morgen in de naam van de Heer Jezus. Amen.